Hey! Welkom bij Nijtje React. Moet je gewoon hoor. Bizarre kerstverlichting. Zeker. En we ben ik helemaal in de kerst weer, zoals je hem zeggen, achter u. Dus ik heb er zin in. Ik. Let's go. Kerst is een magische tijd van het jaar. Het is een periode vol gezelligheid en liefde. En stel ik bizarre kerstverlichting en jammen in het huis. We hebben wel een BM. En we hebben bij de open haard een hele grote algeb, bjemkes en takken, maar algeb lachten en zo. Hip. Sexy Ja. kerstmanpakjes. En dan? Nee, ik heb niks. Nog niks? Nee, ik heb krieslampjes Om hingen. die kerstsfeer te creëren En, is het traditie geworden om een kerstboom in je huis neer te Krieslampjes. zetten. Ja, Versierd Dat is met het. kerstballen Ik heb geen en mooie BM. lichtjes. En iedereen Wij geven die om een BM. oké. Vermeed je af. Bijzonder. Ik ben benieuwd. In Canberra, de hoofdstad van Australië, mag het dan wel 20 graden zijn in december. Toch drukt dit de kerstpret niet. Hier staat namelijk de kerstboom met de meeste lichtjes. Wow. De boom heeft meer dan 500.000 lampjes. Er is dan ook weinig boom meer te zien, 100.000. maar vooral lange slingers van lichtjes. Het project is opgezet Oké, door de wacht, kerstfanaat wacht. David. 500.000. Dat is echt... Wie, stel, hij is een BM van 4 meter. Wie zet dan die piek daar al op het hoogste punt? Dat was echt... Dat was heel lang wezen. Of echt een hele grote Grote ladder. of zo. ladder. Ja. Verbazingwekkend. In de stad staat hij bekend als Christmas Lights Man. Omdat hij Christmas vaak- Lights Man. Man. Wat een Kerstverlichting. creatieve bijnaam. Een andere recordman, de Australische Wauw. architect is de grootste afbeelding van LED-verlichting. 9. Duitsland staat bekend als een echt kerstland. Kriesmarkt. Ja, Yes. leuk. Ik hou zo van Kriesmarkt. Ja, dit is echt een sfeertje. Doet hij samen met zijn vrouw en zoon. In die tijd plaatst hij 420.000 lichtjes rondom en op zijn huis. Dit geintje heeft Rolf dan ook al een kapitaal Dus dat is met zo'n buurman, hè? Zo'n 100.000 euro in de laatste 10 jaar. Ja, daar kan je net zien Rolf is opboksen. niet van plan Nee, om te gaan dan hoef minderen. ik gewoon niks meer te doen. Zijn doel is om de 1 miljoen kerstlampjes te bereiken. Attractie, oké. In de Het achtertuin. record lijkt op de vorige, Kom maar is door. net weer even anders. De Amerikaan Tim Wat? Kay bouwt ieder jaar een gigantische lichtshow in zijn tuin. Ah, Hij gebruikt niet alleen lichtjes, zoals Rolf wel doet, maar ook poppen en andere verlichte kerstattributen. De traditie begon in 1995. Tim wilde de tuin mooi versieren voor zijn dochtertje. Elk jaar Oh. werd Besef, dit is voor dagen. Kriesdagen. Een attractie in een achtertuin. toeristen kunnen samen met hun auto door de Nee, lichtshow ja. heen rijden. Dit moet de bezoekers de ultieme kerstbeleving geven. Het hele echt kerstcircus wordt een- in 11 weekenden opgezet. 11 Het afbreken weekenden. duurt slechts 1 weekend. En de elektriciteitsrekening, die valt reuze mee. Maar $350 extra. Oké, maar Nou, op zich. ja. Valt best mooi. Als je in de buurt van Utrecht woont, zal je deze kerstboom zeker kennen. In IJsselstein staat de grootste Ah. kerstboom ter wereld. De Maar is dit een Gerbrandentoren kerstboom? 367 meter hoge zendmast. Hmm. Rond de kersttijd wordt de Binnen toren net omgetoverd gewoon tot kerstboom met lampjes. verlichting. Ja, De dit is boom een bevat 120 twijfelgeval. LED-lampjes. En bovenop een piek. Het moment van aanzetten van de boom wordt door veel mensen gezien als het startsein voor de kerstperiode. Wanneer Ah. zetten jullie thuis de boom op? Wanneer zet jij thuis de boom op, Hit? Ja, ik al lang niet in. Echt Oké. al nooit Sinterklaas. Nooit Sinterklaas pas? Pas. Sorry. Maar in Geiger Nee, Heights, hè? een buurt in New York City, wordt de hele wijk tot in de puntjes versierd. Oh, De hele buurt doet mee. Er De worden hele wijk. gigantische verlichte kerstmannen, rendieren en sneeuwmannen neergezet. dit was dan wel in wit als ter Geiger hindervries. Heights- Dus dat is hier mooi van mast. Het gaat er dan om welke Van deze buurt ellende. het meest verlicht is. God. Beide buurten zijn een hit bij de toeristen. Ook tussen buurtbewoners is er flinke concurrentie. Wat heftig. Dit is gewoon de wielenpollen. Wat geld gesmeten voor het Ja. decoreren van de huizen. Maar Bedragen dan... lopen op Maar tot dan- wel 20.000 keer 10. euro. Winkelcentrum. Van oud naar nieuw. In Milwaukee, een Bedankt stad voor in het de Verenigde vallen. Staten, staat een winkelcentrum dat sinds 2003 compleet verlaten is. De wereldberoemde vlogger Spooky. Casey Neistat kwam in het winkelcentrum om er beelden te schieten. Coole Na baard. het zien van het vervallen pand besloot hij dat het wel opgeknapt Oei. kon worden voor de kerst. Spooky. Ook een aantal lokale organisaties waren wel klaar met het spookachtige complex. Samen besloten ze in 2017 om het winkelcentrum te versieren voor de Een kerstdagen. releasebaan. Ja. Het doel van het project Van de was om roltrap. kinderen uit de omgeving een onvergetelijke ervaring mee te geven. In het winterparadijs konden kinderen op de foto met de kerstman. Ah. Daarnaast was er een indoor schaatsbaan aangelegd. Ook kregen de Nice. kinderen cadeaus, computers en camera's.
Met deze items konden ze hun ervaring in het winkelcentrum vastleggen. Wat is krijgt dit de computer en de Ja. camera. Het project is te vinden op het YouTube-kanaal van Casey Neistat. Oh, dit is wel vet eigenlijk. Lijkt dat? De auto's. De De creativiteit kerstauto's. rond kerst Ja. houdt maar niet op. Je hebt de meest mooie kerstbomen, huizen en lichtshows. Maar de Brit Sam Fane, de man achter het YouTube-kanaal Seen Through Glass, besloot om zijn auto te versieren. Doe eens Met zijn gek. groene Porsche Cayman Mooie auto. 718S reed hij met de kerst door het centrum van Londen. Dit zorgde voor een hoop vrolijke gezichten en leuke reactie. Dit is sowieso illegaal. De mais net sa. Dat is echt super gevaarlijk, denk ik. Mijn Porsche hart is prekt nou. Ach. Sa zonde. Nog één. Pretparken en kerst behoren tot de leukste dingen. Wat zit dat er dom in? Busch Gardens is een pretpark in de Amerikaanse stad Williamsburg. In het kerstseizoen kan je hier Ah, dit is Christmas wel Town leuk. bezoeken. Het hele park wordt omgetoverd tot Winter Wonderland. Met allerlei attracties en shows in de kerstsfeer. Het park wordt gedecoreerd met Dit miljoenen is vet. kerstlichtjes en Dit is hoop een mooi kerstbomen. treintje. Ook de restaurants bieden winterse maaltijden en drankjes aan. Door het park rijdt de kerstman rond in een trein. Hey. Daarnaast is Santa's Workshop te bezoeken. De plaats waar de kerstman al zijn cadeaus maakt. Daar wil ik heen, hè. Naar Ja. het park. Kijk. Kerstdineetje. Altijd goed. Met Altijd kerst wil je lekker. natuurlijk lekker eten. En op de calorieën letten, dat komt in het nieuwe jaar wel weer. Ja, dat komt daarna Wat pas. zit In dat Ralph's een German dom. Restaurant kun je hieruit rond eten. Serieus, Het restaurant, Ja. dat in New York staat, wordt met kerst verlicht met 15.000 kerstversieringen en 10.000 lichtjes. Doe maar. Het restaurant werd geopend door Rolf, een Duitser uit München die naar de Verenigde Staten kwam. In 1981 nam de huidige eigenaar het Oeh. restaurant over. Het menu en de tradities bleven hetzelfde. Wauw. Je kan er typische Duitse specialiteiten vinden, zoals schnitzels, braadworsten en curryworsten. Braadworst. De versieringen worden Maar ja. na sluitingstijd opgebouwd. Wie neemt er nou als Het decoreren van kerstdiner een het restaurant schnitzel? duurt wel 6 weken. Ja, ja. En na die 6 Duitsers. weken wil je natuurlijk wel lang van de versiering kunnen genieten. Daarom wordt het pas in april opgeborgen. In Ralph's German Restaurant kan je kerst dus bijna een half jaar lang vieren. Dat is wel lang. Beetje te gek. Ja. Shop to drop. Duitsland staat bekend om zijn kerstmarkten. In Oberhausen staat ieder dit jaar is de leuk. grootste kerstmarkt ter wereld. En het is ook Hè? nog eens dicht bij de Oberhausen? Nederlandse grens. Wie weet overtuig jij je ouders om er deze kerstvakantie heen te Vlakbij. gaan. Waar wil heen? Ja. De kerstmarkt Dit is heeft een meer dan 4 voet. 50 kerstkraampjes. In het centrum van de stad staan rond de Zo goed 300 leuk. kerstbomen. Ja. Op de markt kun je letterlijk alles kopen wat met kerst te maken heeft. Oh. En misschien wel het belangrijkste, er zijn meer dan genoeg winterse snacks te vinden. De kerstmarkt Snacks! is in de kerststemming. Snacks! Genoeg gezien van de kerstmarkt? Dan kun je ook nog eens gaan shoppen. Naast de kerstmarkt Snacks en staat het shoppen? Centro Winkelcentrum. Vet. Het grootste van Europa. Ook het winkelcentrum is van binnen omgetoverd tot wintersparadijs. Je kan hier vrijwel alle grote kledingmerken vinden. Plan je bezoek snel en geniet van al het Nou, nieuws dat de kerst Place to heeft. be. Ik Let's maak je go. erin. Nou, wat een mooie lijst. Dit Ik ben is er wel helemaal leuk. fleurig van. Ik kom helemaal in de kerstsfeer. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Vind je het net? Liken en abonneren. En dan zien we je volgende keer wel weer. Ja, en ik en Guyske wensen je een hele fijne kerst. Zeker weten. Oh my god.